ode aan het boek. Tussen de ontsnapte gorilla, verongelukte dronkenlappen, voetbalrellen, houtkap, opwarming, oorlog en honger in de media, naast de uitzinnig gillende stem van de straat, tussen reclames van bier, sigaretten, Viagra en mobieltjes, over het dreinen van housemuziek heen en de vanouds joelende studenten, voor het slagen van het examen, na de verjaardag, onder een kastanjeboom, op een bankje in het park, onder een parasol, bij munthee tegen de hitte, of juist op donkere winteravonden, buiten sneeuw, bij een snorrende kachel en een glas wijn. Het boek! Zo kon je op de maan dansen, wandelen in de ruimte naar een andere planeet. Zo kon je in Rusland ruwe romans horen van jagers bij het vuur. Of in Casablanca naar een harem ontvoerd worden en gered door de held. In het diepst van Afrika in trance raken van muziek. Meevechten met de Black Panthers. Rondreizen langs tempels van Azteken in Mexico. Of je spiegelen in het Amsterdamse grachtenwater. Onder de rokken van de Madelieve voor één nacht. Hunkeren naar het grote gebaar. Het visioen van de eenzame aan de top. Die het op zijn manier zingt. Met aanzwellend orkest van talloze violen. En een drankje achteraf. Ver na sluitingstijd. Je leest het in het boek.